Goedemiddag. We heten jou weer van harte welkom in Aardeboon, vooral op dit warme waar. Ondanks het mooie waar hebben we hier als thema de winter. Welkom. Ik ben Lutske en naast mij zit Henk. En wij doen het voor Aardeboon. Joert in ons programma. Ben in de bedstee, Luc tekent, Bikke bij Braasters en aan tafel in de sport 2 beroemde Braasters. Ja, wat dat binnen, dan maar hem sjemblowen. Komt nou het kwatanijs. De hieren die het vonk binnen langs de prikwaai binnen in diet van Bonifatius. DNA-onderzoek het uitwiest. De Braaster Krieten had de 2e prijs won in hun klasse. Ze binnen ook promoveerd naar de hoogste klasse. Het nieuwe I-stadion komt net in Heerenveen en ook net in Ljouwert. Het komt bij de Rijkswaai bij Akkeren. De gemeente of de provincie Stietborg en Boon profiteert. Bij de attent in de aanbieding gaat de wollen zakken. Bruiden terug vrouw Huistra en vrouw Lamsma. En de opbrengst die is voor talenten. Nou komt nice. De gemeente Boasterhem had een sluitende begrutting. Ze konden de laatste kosten net even krijgen. Aardeboon had zijn eigen octrooi. Jan van der Waal. Hij had een skidrager uitvoeren, de Scaler. En nu geven we oer naar Sandra met de make-over. Ja, welkom alle jaren. Juster gingen we Gerrie Oosterbaan hier van Hercules. Die had een praatje gehouden voor haar vrijwilligerswerk. Zet nou de make-over gewoon. Hier zie je nog een mooie foto van Juster. Gerrie in trainingspak. Nou Gerrie, we zijn hartstikke benieuwd wat het worden is. Woest je maar even aan de kant van. Oh, prachtig. Wat ziet er mooi uit. Wat vind je er zelf van? Nou, ik geloof dat het wel aardig slag is, ja. Ik vind het wel heel mooi. Nou, namens Boon hartstikke bedankt daarvoor, hè. En dan hebben we nou weer een nieuwe vrijwilligerskleersteen. En dat is Paula Veerhuis. Paula, je bent druk bezig voor de tennisvereniging. Daar heb je toch vrijwilligerswerk maar voor aan het doen. Kun je daar even wat over vertellen? Ja, ik ben dan met 2 andere personen uit het dorp ben ik lid van de jeugdcommissie. En wij doen dan alle activiteiten voor de jeugdcommissie. Een hele actieve tennisvereniging is het, 35 jaar al oud. En 155 leden, 20 jeugdleden. En daar doen we 1 keer in de maand een hele leuke dag voor. Balletjes slaan, spelletjes doen, lekker eten met de kinderen. Nou, en zo maken wij het hele jaar een beetje rond. Nou, dankjewel. En dus is nou ik in de make-over. We zijn nou in een prachtig tennistenu. En morgen zullen we die wegstaan. En we zijn benieuwd wat het wordt. Ik ook. Tot morgen. Morgen, dankjewel. Dan gaan we nou naar Luc tekent. Luc, juster ben we net aan het komen. En juster heeft er van de uitsturing ik wat moois maken. Wil je wat over vertellen? Ja, ik liet hem nou even zien. Het gaat nog over het thema van Juster. En dat is een tekening of een cartoon van de gemeente Boasterhem. Dit is hem worden. Nou, dankjewel Luc. En Joert zit weer aan de bak. Over dit thema, winter. Ik wens jullie een groot succes. Dankjewel. Bij ons aan tafel Johannes Brouwer van de IJsclub en Sibren Bangma van de IJswegencentrale. Bangma, Jo zit in de IJswegencentrale. Wat houdt het krek in? Nou, de IJswegencentrale die probeert alle calamiteiten op het ijs te voorkomen. Zowel wekken en ja, minenplakken, kluunplakken. Dat proberen wij te verzwaren. Ik heb dus krek wat kwadanijs dat Bonifatius in boonformaat is. Dat houdt dus eigenlijk in dat Boon de 12e stad is. Wil je dan ik ijsmaster van de IJswegencentrale? Ja, ik denk wel dat het op korte termijn erin zit, ja. En Johannes, wat is die functie bij de IJsclub? Ik ben voorzitter van de IJsclub hier in Aardeboon. Oké. En wat doe je hem altijd een goede winter is zelf? Wat moet er dan eigenlijk gebeuren? Ja, als het een goede winter is, dan hebben wij het op de baan druk. En met name als ik sneeuw naar beneden kom, want ja, dat willen we er graag aan en daar ben we dan heel druk mee. Maar ja, nou zag ik hier alweer Berenburg op tafel staan. Ik denk dat ik een beetje bij de IJsclub in de kantine zit en slokje. Nou, als je maar op tijd even naar binnen, hè, want het is koud werk. Hè. De meeste bestuurders zitten al hier binnen, maar wij hebben het werk boven door. Dus ja, dan maakt er wel eens een versnapering bij. En Bangma, had je ook een leuke anekdote of zo? Had je hem bijvoorbeeld de route uitzetten, ben je zelf wel eens door het ijs zakken? Nou, ik ben zelf nooit door het ijs zakken, maar we hebben niet te hennen
de polentocht. En daar ben ze ook eens maar een jeep in de pool door de ijs in gekomen. Ja, die hadden bij de simmer hadden die de Ruud helemaal in kraan. Dus dat werd net zo leuk. Nee. En Brouwer, je zit maar met de ijsclub en drokte van alle kanten. Simmerduis, val je hem dan ook in een soort wek? Nee, dan hebben we onze semmeractiviteiten. Want de verlichting moet regelmatig nationaal worden, met naar EPL in. Maar wij zijn wel een beetje meer in de semmersliep. Meestal in de wintersliep, maar wij gaan dan wel in de semmersliep. Maar er zijn altijd activiteiten. En als er nou geen ijs is bijvoorbeeld, organiseer je hem dan ook iets voor de band? Ja, als we geen voldoende ijs op de baan krijgen, dan gaan we maar een x-aantal groepen van de basisschool, bij de basisschool. Je hebt naar 10 afstaan en dan houden we daar het rijden en dat betalen wij als ijsclub. Dan kunnen we bij een toch rijden en dan kunnen we toch onze talenten ontwikkelen hier in Boon. Je hebt een ijsclub, je besteedt al heel skoft. Hij heeft in Boon talenten grootgebracht. Ja, we hebben hier beroemde Friese talenten en Boaanse talenten voortgebracht. Het was heel bekend, zeg dit maar even nemen. Ik denk misschien komt er in het programma nog voor. Jaren Bergsma en Daan Breusma, de shorttrekker. Dus die komen hier uit Boon, die hebben u op de baan de eerste streekjes leren. Nee, is ja. En bang maar, ik denk dat het vrijwilligerswerk is bij de IJswegencentrale, neem ik aan. Ja. Binnen genoeg mensen? Nee, er binnen geen genoeg mensen. We binnen van Nes aan oorsprong allemaal met 2 mensen. Dus je wil graag een oproep doen aan mensen die hun rok willen om uw winterdag te helpen. Want het is best wel een hele klus. Het moet wel veilig. En de berenbus zit klaar? De berenbus zit altijd klaar. Ja. Nou, dan geven we nou man bedankt voor je bijdrage. En ik hoop je ook bij een strenge wintertakken hier. En dan geven we oer naar het volgende onderdeel. En dat is Ben de Baas. Ja, en ik sta hier al klaar. En op de achtergrond zie de Ben al tegen het ontwerp. De tekening van Luc Klazinga is net een lietstukje, maar een hele grote plaat worden. De band bent druk bezig om het inkleuren. Opperste concentratie. Het ziet er al prachtig uit. En dan gaan we nou oer naar Ben in de bedstee. We zijn benieuwd wat voor stukjes ze nou weer voor ons betocht hebben. Een protte succes. Ik ben Lise. Ik ben Wilma. Ik ben Marianne. Ik ben Sterre. En wij de gemeente. Deel 1. Doei! Ik ben Kuba. Ik ben Kuba. En wij gaan een Google-truc doen. Nou, rood hij maakt lunchje original. En nou is je veld. Stop. Waar ik het tegen? Ja, stop. Hou jij die? Ja. Ik ben Emma. Ik ben Jentel. Ik ben Mette. Ik ben Sil. En wij gaan acrodwaan.
Vrouw Teunissen, goeiedag. Ik ken altijd maar min uit die winterwijk komen. Ik zit altijd diep in de wintersleep. Heb je ook dat ik les van mevrouw Teunissen? Ik had er soms ook les van, ja. En het is ook net zo vaak meer winter, hè? Nee. En weet je wat ik zo mooi vind aan de winter? Het is zo rustig in de dorp. En je kent de winter altijd precies zien waar de jermen worden zit. En als je dan zorgt dat al het hout wat stookt wordt in bomen, dat je ook wel eens opvallen. Ja, dan had je de houtkachel aan, hè? De kleerbare jermoeder, hè? Ja, dat is ik jermoeder. Ik hier een koek- en soapie-tent al van hier als achter we ombouwd. Maar ik heb nog nooit op een boom zetten gekend. Dan laat je geen ijs meer, hè? Ja, bij u op het dik. Maar het is krek of strooi, het zout de boom in, hè? Hij hoe dat ik? Ja, ik vind, je kan op een dik beter rieden betalen, hè? Je kan op een dik volle beter rieden dan op een boom. Want ja, ze strooien het zandbrood zout. En ja, dat trekt het altijd in de boom. Dus ik zou maar zeggen, ik kan de reden wel onder de man en rieden het op een dik. Ja, dat ben jij en ik, hè? Die ben ik alle hier maar op het dik aan het rieden. Ja, ik ried net meer, hè? Dus, ik ben er al jaren ben ik met de reetrieden opgehouden. Ik volg het altijd nog wel. En ik vind het prachtig dat hier een mooie ijsbaan is. Maar daar kom ik even te zien hoe het mijn baas ben daar rieden kennen zijn. Maar dus, ik ried zelf net meer, ja? Oh, en wij hebben hier ook wel rieden zien bomen. Dus het ijs is dus net vreemd. Nee, prachtig. Ik vind het zo mooi dat die man bomen op elkaar zetten. Hey, ik volg je dat ik wel vanzelf. Dat ik nog minder geweldig rutskop. Nou, hartstikke mooi. Is dit dagelijks werk voor jou, dat appeltjes schillen? Ja, ik ken altijd nog wel aardig appeltjes schillen, maar soms dan rek ik het schil stekken. Ben je ook wat in de jaren moeder grutbacht, want je schillen al 10. Ja, zeker. Ja, je moest meteen schillen, want er moest net zo vol van appeltjes bij. Ja, zeker ben ik in jaarmoeder, maar ook in oorlogsjaren, hè. Dus je snapt wel, doe ik het net zo roem alle jaren. Dus dat gaan we wel meemaken, ja? Nou, dan wil ik je hartstikke bedanken voor dit interview, mevrouw Teunissen. Graag dingen, ja? Ontzettend. Ja. Beker bij Boasis komt Joert uit het dorpshuis. We hebben volop activiteiten altijd binnen. Onder andere de bandopvangzitter. Maar daar gaat het Joert net om. We gaan Joert naar het kuitje voor ouderen. En dat zullen we nou even. Goedemorgen, vrouwje. En wie is nog? Goeiedag. Nou, ik sta al. De chef-kok. Ja. Kijk die. Ja. Je bent hier aan het eten sieren. Ja, wij Voor wie? sieren eten voor de bejaarden. Hier in Aardeboorn. Hoe vaak per maand doen we dit? Wij doen dit 2 keer in de maand. De eerste wijsjes in de maand en de tweede wijsjes in de maand. Juist. En dan komen er ongeveer 16 mensen te eten. Dat is nou. Ja. Dus het slaat aan dat het eten is vast lekker. Het eten is lekker. Uw slogan is ik van lekker eten, maar honey en joukje en net vet, my tet. Wat zit daar in de pan, Teddy? Daar zit tomatensap in. Maar we er even een blikje werken? Zeker. En daar doen we straks een beetje crème fraîche in de midden. Dus dat liekt het dan heel lekker. Dat liekt het lekker, dat roept ik lekker. Ja. Jammer dat ze mij de camera geen... En de jippels die staan al in de pan vast, dus dat gaat. En de spinazie, dat moeten we nog zien. En daar komt ik een eik op, denk ik. En dat wordt garneerd met plakjes. Dit roept best, jongens. Zal ik het maar nemen? Nou, die wil het Dan mij. neem ik het maar. Nee, leg het uit. Deel zo het uit. Is best. Lekker eten? Lekker eten al, ja. Sport aan tafel. En daar binnen ze dan, onze beroemde blasters. Jorrit Bersma, marathonrieder en langebaanrieder. En Daan Breusma, shorttrekker. Jorrit, de marathon, daar bist je al de eerste bekend op worden. Waarom heeft je gekozen voor de marathon? Ja, het is een beetje groeit.
Ja, vroeger heb ik boom begonnen en ja, toen een beetje lange baan rijden op Tialf. En ja, toen ik 18 was, toen ja, ontdekte ik het marathonrijden. En ja, daar weer goed in. En ja, dat vond ik leuk en daar ben ik in verder gegroeid. Heeft je wel op de ijsbaan in Boon rijden? Ja, absoluut. En laat je er wel een beetje knap bij? Ja, dat kon ik altijd wel aardig mooi te fjorden, ja. En Daan, op die hoeveelste je bent al begonnen en waarom het shorttrekken? Ik denk dat ik mijn jochende begonnen ben met shorttrack. En dat, toen ben ik met Costa Poltervet, die lange baantrainer. En die zei dat ik kon wel mooie bochtjes rijden, dus zei ik moest maar op shorttrack gaan. Nou, dat heb ik die en nou ben ik eigenlijk altijd blij. Hey, en dan had je natuurlijk ik al een heleboel medailles gewonnen, best in Boeteland West. Wat is die laatste prestatie? Mijn laatste prestatie is een wereldbeker die we wonnen. Hè? Maar het belangrijkste van dit seizoen weer wel Europees kampioen worden, met 10. In Heerenveen weer dat? Ja, in Heerenveen, ja. En Jorrit, daar heeft natuurlijk ook medailles gewonnen, maar ik heb begrepen dat hij op een gegeven moment 2 nationaliteiten had. Ja, klopt. Vorig seizoen hebben we proberen om maar de ploegenachtervolging voor Kazachstan nu te komen. Wij ik de nationale kampioenschap rijden. Ik ben nog een nationaal 5 kilometer geworden in Kazachstan. Maar dus, uiteindelijk is het stranden. En ja, daarna weer op de marathon richten en een lange baan in Nederland. Maar de beste kampioen worden op de 5 kilometer, heb ik begrepen. Ja, ik ben ja, kampioen op de 5 kilometer. In Kazachstan? Ja. En als er nou hier zo'n mooie winter komt dat er een Elfstedentocht komt. Doe je hem daar dan allebei dan mooi? Ja, zeker. Ik sowieso. Ja, nou, ik zal iets meer moeite hebben denk ik met lange hooi, maar dat is zeker wel mooi, ja. Ja. En als ik nou zie van je moet de kilometers in elkaar rijden, waar zou je dan winnen, denk je? De kilometer? Ja, of is dat te lang? Maar we zitten 400 meter. Ja. Ik denk dat het zoals wel redelijk spannend wordt, maar ja, ik weet het eigenlijk niet. Maar broek je hem dan deze redens die hier op tafel is, of hij hem dan nog een reden zongen? Nee, ik broek deze redens, inderdaad. En Daan, doe hij speciale redens? Ja, kun je uitlezen wat dat correct inhoudt? Ja, die van mij, die ben eigenlijk net klapskaatsen, ben dat net. En ik heb een hele oren ronding erin, dus het is volle ronde. Dus ik kan net zo makkelijk glieden als de lange baanredens. Maar ik heb volle hudder en makkelijker door de bocht, zeg maar. Is dat daarom, klappen ze daarom net? Ja, dat houdt het net. Nee. Dat is te zwak. Ja. Nou, dan wil ik graag natuurlijk die klapschaatsen kunnen zien, maar die ga ik dan nooit zien. Nou, dat is mijn klapredens. Oké. Ik klaar dat, ja. Ja, en nu succes om hellen. Wat ben nou je ambities, jongens, voor de toekomst? De Olympische Spelen wel van Sochi. Dat is 2012. 14. Oh, hij is nog even tijd te trainen. Jawel. En Jorrit? Ja, voor mij is Sochi ik een doel. De 4 van het 10 kilometer. En daarnaast is natuurlijk Elfstedentocht nog altijd een droom. Jongens, we moeten het gesprek jammer genoeg houden. We hebben nog volle meer vragen. Maar ik wens je een heel soort succes. En bedanken voor dit gesprek. Dank je wel. En dan krijgen we nou de squash jongens, maar jouw verlangen is de zee. Oh
binnen weer. En we binnen aan het aankomen. En Luc, we het hellen. Laat eens even zien wat tekenaars van deze uitsturing. Ja, is best. Dit is thema winter, maar ik ben mij een vleugje gemeente Boasterhem natuurlijk. Hè. Oké. Hoe het verder was, want ik zie wel heel wat proppen op de vlier. Ja, dat begint is altijd moeilijk, hè. Maar just het wel weer. Het komt altijd bij goed, hè. Ja. Ik kan zitten we in de gemeente Boasterhem. Ja, precies. Nog wel, ja. Misschien met het aasten wel beter. Goed. Hey, morgen is weg van de partij. En dan zien we weg zien. Was er van makers. Tegen dank maar weer. Is zeer graag dien. En om het morgen. Ja, het beste ermee. Nog één keer even het plaatsje aanletten.